De regering heeft afgelopen zaterdag voor de derde keer gronden uitgereikt aan bewoners van het district Kommerwijnen. 1300 kwamen in aanmerking voor een grondbeschikking. Marinus B., voorzitter van de Nationale Assemblée, haalde aan dat de huidige regering het uitgeven van gronden aan burgers niet gebruikt als een politiek instrument. Hij benadrukte dat de regering ervan uitgaat dat het hebben van een perceel ontwikkeling betekent. Minister Dinota Voorswijk van Grondbeleid en Bosbeheer zei dat deze regering heel veel gedaan heeft voor wat betreft grondzaken. Ze drukte de mensen die in aanmerking zijn gekomen voor een beschikking of toewijzing op het hart om alle nodige stappen nauwkeurig te volgen. En het geeft zekerheid. Het geeft ruimte aan u om na te denken wat u gaat doen om uzelf te ontwikkelen, uw gezin, uw omgeving en uw land. En daarom ben ik bijzonder blij met het team onder leiding van minister Voorswijk. Soms is er veel ruis, maar anderen hebben het al gezegd, waar er hard wordt gewerkt, ja, waar de belangen spelen, ja, kunnen soms fouten worden gemaakt. Maar nooit eerder hebben we een minister gehad die zoveel gronden heeft gegeven aan de Surinaamse samenleving. Als massa ook zijn bereidsverklaring te doen, je ook een land mee voor mijn perceelkaart. Je ook een centrale bank voor ontsluitingkosten. En je ook een CIFA SRD naar DC colleges. Tegen de allerdestandigste dat je komt bakken naar domein kantoor voor deel in dat no pas ook is je toewijzing. En deze massa ook is toewijzing te doen. Im sorgu tak munden ba yu go na kles kantoro sade na jaga na glas monstra ki go skreven over. Want bene fom a e forfal. En if shifa des ma uro go dranga fu sorgu tak in libe forfal fu kombaka ki go aksi forniven da in a yuru datu beka met trangro papira ki trasma. President Chandrika Prasad Santokhi wees erop dat de regering werkt aan het toegankelijk maken van alle gebieden waar burgers grond toegewezen hebben gekregen. Hij zei dat de ministeries van Grondbeleid en Bosbeheer en Openbare Werken hiervoor al voorstellen hebben ingediend. Gebieden waar burgers een stukje perceel gehad hebben, die gebieden moeten ontsloten worden. Want als ze ontsloten zijn, dan heb je toegang tot kapitaal. Dan heb je toegang tot goedkoopkapitaal. Dan kan je aankloppen bij de bank, kan je dan lenen tot 1,6 miljoen SRD tegen 7% rente. Kan je een mooi huis daar bouwen voor jezelf, voor je gezin. Maar als je zegt nee, je wil nog niet bouwen, dan kan het. Dan wacht je even. Maar die voorziening van 7% blijft. Misschien kan het nog lager worden. Santokhi benadrukte dat er steeds voorzieningen worden getroffen voor sociaal zwakkeren om toch te beschikken over een perceel of huis.